Ik ben Tristan Dekker, ik speel voor VVV Venlo. Dit WK ben ik voor Nederland, maar ook voor Zuid-Korea. Nee, mijn moeder is geadopteerd uit Zuid-Korea. Ja, eigenlijk is ze niet Zuid-Koreaans opgevoed. Maar ja, je hebt wel natuurlijk die roots en het is wel mijn moederland eigenlijk. Dus mijn moeders achternaam in het Koreaans is wel Park. Dus. Ooit een keer ben ik daar alleen op het vliegveld geweest, dus dat telt eigenlijk niet. Ik weet alleen Seoul, ze hebben super lekker eten. Ik weet wel gewoon dat ze een paar goede spelers hebben. Ja, bijvoorbeeld Son van Tottenham Hotspur. Maar ja, ze heten bijna allemaal Kim of Lee, dus ja. Best wel veel berichtjes ook uit Zuid-Korea van mensen, omdat ze natuurlijk ook op internet zien dat ik Zuid-Koreaans ben. Krijg ik allemaal vragen van kom voor het nationale team spelen en dit en dat. Maar dat is alleen maar mooi en ja, daardoor ben ik er wel echt in gaan verdiepen. Ja. Het zou wel een droom eigenlijk zijn, ja, voor mij. Zeker, ja. Ik zou ook graag misschien ooit wel een keer willen voetballen in dat land. Maar ja, dat ik international wil worden van Zuid-Korea, dat is denk ik wel, ja, dat is wel een ambitie. Ja. Maar ja, ik hoop wel echt dat ze door kunnen gaan. Misschien kunnen ze wel stunten of wat dan ook en die tweede plaats pakken. Ik ga er wel vanuit dat Portugal eerste wordt. Ja. Is je moeder er wel ooit terug geweest? Nee, ook niet. We willen wel samen nog een keer gaan, ook met mijn zusje. Dus ja, ik hoop dat we dat ooit wel een keer mogen kunnen doen. Ja.